En dan gaan we over naar het vaste onderdeel van dit programma, Banken met Dree. Dree Peters is ergens in Midden-Limburg. En Dree, ik zou zeggen, kom maar binnen. En hoe ben je vandaag? Goedemiddag, wel. Ja, waar ben ik vandaag? Ik ben vandaag een kleine zelfstandige die hele grote herinneringen maakt. Grote herinneringen die een heel even kunt bewaren, je kunt ze tentoonstellen. En zelfs nooit als ze dat niet meer is, dan kunt ze tentoonstellen. Noël, vertel eens over wat duist je eigenlijk? Ja, wie zal zei, zich ligt in feite leg ik toch vast op de persoon die komt, maak ik een beeld van en dan heb ze een blijvende herinnering. Dat is toch anders dan een foto, dit kan ze rondom bekijken, vastpakken, het kan ook dichter bieden dan een foto. Een foto is toch een beetje vlak en afstandelijk misschien soms. Dit is op de een of andere manier veel dichterbiedig. En dat is wel een heel bijzondere manier om dich zeg maar vast te leggen voor altijd. En ik heb begrepen, betaalbaar, want als ik me morgen laat vastleggen door een kunstenaar, het is de vraag of de gelijkenis wel is, want het moet toch heel erg... en het kost natuurlijk een hele hoop geld. Maar waar moeten de mensen hier aan denken als ik zo'n beeldje pak? Dat is erbij van een centimeter of 20, beginnen eens met een... 20 centimeter, je moet ongeveer rekenen op vanaf 10 euro per centimeter een beeld. Dus dat ligt er ook aan wat voor kleding dat ze aan hebben. Als ze veel accessoires hebben, jasjes aan, petjes op, tasjes bieden, dan wordt het duurder. Medailles om, ik zit in de vastelovenswereld. Zeker, ja. Nee, prinsenpak is altijd een stuk duurder. Maar vanaf 10 euro per centimeter, een normaal beeld van een normaal persoon wie ze dagelijks gekleed is. Daar moet ze op rekenen, ja. Dan zou ze op 200 euro zitten voor een beeld van 20 centimeter. En ik zie ook mensen die hun hoesdier ja goed, het gaat met een klein hoesdier, maar ik zie ze al niet met een paard hier binnenkomen om in de studio te gaan. Een paard gaat niet, nee. Alles wat in een scanner past, dat kan ik scannen. Dus een hond, dat past prima erin. Het is belangrijk dat dat heel snel ook gaat bij een hond, want dat beweegt. En dat kan deze scanner. Dus, ja, we hebben een scanner. Maar moet ik me erbij voorstellen, een scanner? Een scanner, dat betekent die cabine hier. Daar zitten 70 camera's in, spiegelreflex fototoestellen. Dat is ook niet iets waar met straling wordt gewerkt, dat wordt vaker gevraagd. Och, toen weet als ik hier zou komen en dan moet een beeldje van mij gemaakt, moet ik daar ergens in staan. Dan moest je daar middenin gaan staan. En dan weer ik door al die camera's Ja, in minder dan een seconde wordt voor dingen opname gemaakt en dan heb ik een perfect beeld van dich, dus hier nog steeds. Van alle kanten? Van alle kanten, rondom 210 foto's. Met verschillende belichtingen. En die belichtingen hebben ze ook nodig om echt alles goed te herkennen. Dus, ongelooflijk. En dan kun je dus als ik toevallig een vrouw in het gezicht heb, die staat er dan ook al? Die staat allemaal erop. Wil je lachen, komt terecht. Dan wordt het scannen. Ja. Is dat alles? Ja, het scannen gaat redelijk snel. Normaal is er een afspraak een half uur. Omdat ze ook gaat uitleggen en jullie even rond willen kijken van wat is de mogelijkheid, wie groot kunt ze beelden te maken. Dan ga ik modelleren, dat is eigenlijk de echte handmatig werk wat ik moet gaan doen. Het kost ook een aantal uren werk per beeld. En dan maak ze of kraak ze ook de kwaliteit, zeg maar. Dat is echt nog handwerk, vakwerk. Dat doe ik iets weer op aan het bureau, ja. Okay. En dat is het modelleren? Dat is hier weer door, is het modelleren. Okay. Hier aan het bureau, want dat is eigenlijk allemaal computerwerk. Ja, dan werk ze bij. Dan moest ze bijwerken. Hier is toevallig een prins. Je moest eerst een model uitwerken, een 3D-model berekenen van EMS. Dat is hier gebeurd. Dan gaat ze EMS zeg maar, verder bijwerken, in detail fijn maken, oneffenheden weghalen, details uithalen wie medailles, was ze naar de verras of een scepter, om dat nog wat beter te maken. Want als ze nu EMS scant, zitten er altijd lichte versturingen in. Ja. Ja, en dit is nu echt het handwerk, door kent ze dich. Ja, bepaalt toch wel hoeveel tijd dat ze erin steekt, wie mooi het beeld wordt. Ja. Kijk, het scannen is heel belangrijk dat dat een goede basiskwaliteit is. En hier maak ik iets nog beter of nog mooier, zeg maar. Maar om heel even mijn beleving, ja, dan hebben ze een foto van die prinschap of van die vorstschap of van die koninginnenschap, of de keizer bij de chaudrie of of koning bij de chaudrie. Ja, dat is er maar één keer, dat wil ze toch vasthouden? Nee, maar dat is ook wat jullie vaak zeggen. Ja. Nou, altijd naartoe geleefd, een keer keizer zien, een keer prins carnaval zien. Ja, dan is dat een mooie manier om dat vast te leggen.
En hoe voor de beeldvorming, wat krijg je? Dan krijg je een beeldje. En wat is er voor materiaal? Dat is zandsteen, maar ik kan die even kijken naar de printer. Daar wordt het dan uitgeprint en verder behandeld. Je begrijpt wel, we willen hier op mijn bank zitten, maar dat gaat in dit geval niet lukken. Hier wordt het beeld geprint met zandsteen. Er wordt een heel dun luksje zandsteen ingelegd en steeds een contour geprint van het beeld. En dat bouwt zich luksje voor luksje op. Dat duurt zo 6, 7 uur voor een beeldje van 25 centimeter. Zo lang? Ja, zo lang loopt dat. Het loopt 's nachts maar, dus dat kan rustig doorlopen in de avond. En dat kom ik tot 's morgens meestal schoonmaken en behandelen. En dan is 's middags heb ik de winkel open, zeg maar. Dus in de ochtend ben ik maar bezig met het printen, het schoonmaken, het verder bewerken van de beelden. Als ik even doorreken, kan zo goed een beeldje of 7 tot 10 per week maken? Ja, daar zit ze wel aan, ja. 10 per week is toch wel, dan is de week goed gevuld, ja. Want dat is toch ook hier weer een uurtje schoonmaken, een paar behandelingen nog doen. Want ik krijg een aantal behandelingen. Ik moet het beeld schoonmaken, ik moet er een hars overheen doen om het stevig te maken, ik moet het nog sjoeren, een paar keer verwarmen en nog een keer een wax erover doen. Dat gebeurt allemaal daarachter. Dus de prijs, waar je het over hebt, als ik dat doorreken. Ja, daar zit een hoop handwerk in, ja. En dat wordt vaak vergeten. Men denkt dat dat allemaal geautomatiseerd is. Daarachter is een prins in behandeling. De prins van Melik, Rick Schreurs. Daar moet nog schoongemaakt worden, daar moet nog geharst worden, nog was overheen. Dus hij is nu gaat grauw en zitten nog wat oneffenheden in. Maar de moet aan het eind van de week moet daar verder perfect bijgewerkt zijn. Ja, ik begreep, een bril, dan moest je naar de rand apart erop monteren, of niet? Ja, brillen zijn heel kwetsbaar. Dat kan ik niet scannen. Ik kan niet glanzende oppervlakte, zwart, wit, dat is heel moeilijk te scannen. Dan moet je naar de hand, moet je een bril erop zetten. Dan zien we hier het eindproduct, ongeveer. Hè? Dan zien we, je hebt bekende Remunjen erbij staan. Mensen moeten zelf maar even kijken. We hebben ze wel of niet kennen. Ze zijn zo verschillende maten. Ja. De man in zijn werk, de boekser, de fotograaf, de prins, dadelijk, de man in de zeg maar, kostuums van Oostenrijk, denk ik zo get, hè? Ja. Dat is lederrozen van... Lederrozen Zeppel. Dat zijn de heren van Sittard, de drijvende kracht achter de Oktoberfeest. Ik weet niet of het Big Benny is of Little Benny, maar hij is nu een flink stuk afgevallen. Hij is nu denk ik nog 24 centimeter. Berg van 2017. Qua grootte ken het alles. Het kan van 10 tot 38 centimeter. Kijk, hoe groter, wie mooier, wie duidelijker het wel wordt. De bankenbedrijf is normaal op een bank, niet zo comfortabel. Ik heb wel op natenbanken gezeten met een gezet onder mij, maar dit was een heel aangenaam moment. Toen was te vinden op de Kraanpoort, het vroegere café, de Graanbeurs zeggen we altijd. Of toen zei met Ties, geloof ik hoor, waar het. Prachtig pand van gemaakt. Hier heb ik vroeger nog prinsen bezocht. En toen fabriceer ze prinsen als ze het geer willen. Ja, verwens ik voor namens TV11 heel veel succes. Ik hoop dat tenminste de weg naar dicht vinden. En dat ze want hebben ze toch een sprong gemaakt in het diepe. Dat ze als ZZP'er in ieder geval openloond werd voor het feit dat iemand ook eens gaat aandurven. En als je denkt, ik heb het laten maken, dan heb je dat ontdekt bij TV11. Want dan zie je zichzelf. We zien dus de volgende week weer. Bedankt.